Ik zit hier nu bij de betongs en het is een heel lange naam. Borstelstaart radkangoeroe. Die lange naam die had hij gekregen omdat hij had op zijn stut heel lange heren, wat erop lijkt dat het dus een soort bjassel is. En ja, de kangoeroe, die heeft krijgt zoals een kangoeroe, maakt het dezelfde sprong. En zet dus aan met die hele mooie lange achterpoorten van hem. En daardoor wordt er ook een beetje vergeleken met de kangoeroe. Je gebruikt zijn stut om spullen mee te tilden. Dus er zit heel veel de kracht in. Dus wat er dwaan kan is, ik ga je wat heer daarlijn. Die maakt het dan zelf eigenlijk een soort sliephaltje. En dan kan er heer of in de natuur lang gas, breekt er af, dat er in zijn stut en dat sleept het er mooi mee naar zijn sliephal, waardoor het een lekker haltje bouwen kan. Betongs die binnen omnivoren. Dat betekent eigenlijk dat ze alles eters binnen. Dus ja, het zei het eigenlijk als eten van alles. Nou, vlees, groente, fruit, neem het maar op. Wat zie je van u is, ik kreeg dus groente en fruit. En de kattenbrak. Daar zit al je dierlijk voedsel in om hun dierlijke vitamine een beetje om te zien. Dus dat is wel belangrijk. Wat ze ik heel lekker vind, dat zijn paddenstoelen, skimmels, zoals ik wel neemt. Maar Geha is een lekkere champignon. Vind ik erg lekker, kreeg ze eerst nou en dan ik wel eens. En als ze die eten ha, moet ze natuurlijk wel verteerd worden. Nou, op zich kan ze de paddenstoel zelf goed verteren, alleen de sporen net. Dus de sporen die worden uitpoept. En zo helpt de beton dus met het verspreiden van de skimmels. Ze komen voor in de bossen en in de greidelanden van Australië. En daar worden ze bedriegen. Hoe dat komt, dat is omdat aan het eind van de 19e eeuw worden ze eigenlijk als plaagsjong. Dus de meesten die zien het naar de zon om ze voor te jaaien, dus ze worden op jagen. En net alleen door de meesten, daar wil ik wel door de foxen en de katten wil ik wel op hun jagen. Dus dan bloedt er weinig van hun oer. Dus op het moment in Dierentuin hebben we een vakprogramma opzet, wat we verzwaren dus op deze manier dat het toch de beton bestaan blijft.